heb jij vandaag geld gestolen van een straatmuzikant? Ik wil het weten aan iedere dagen. Ik krijg honderd vragen. Hoi, ik ben Jurre, een van de presentatoren van dit seizoen Proefkonijnen. Doe ik niet alleen, ook met mijn lieftallige co-presentator Sahil. Ja, ik dacht ik kom te laat. Ah! Oh. Ja. Hey. Hey, bro! Oh, ja, ik. Hey, bro, kom maar. Nee, we zijn hier bij de VU. En we gaan het gewoon eens checken, man. Snap je de grap? Ik ben zo heel ijzer. We hebben de kragende vraag: kan je een leugendetector verslaan? Maar eerst gaan we naar onze rechtspsychologe Tanja. Om te ontdekken hoe lieg je nou heel goed. En dat gaan we doen door te liegen alsof we elkaar zijn. Kijk of ze ons doorheeft. Hi, Tanja. Hoi. Ja. Hi, Tanja. Zal ik beginnen? Of wil jij beginnen? Nee, bro, begin. Wat is een leugen? Dat is als je iemand doelbewust iets vertelt wat niet zo is gegaan als jij het vertelt. En ook echt daarmee die ander wilt misleiden. Als ik dit doe, hè? Als ik dit doe. Oh, wat gebeurt er nou? Nee, die zit vast. Jullie hebben gelogen. Ja. Zo zie je maar. Het is ontzettend moeilijk. En Tanja, kan je me dan vertellen hoe zo'n leugendetector werkt? Ja, nou ja, een leugendetector is eigenlijk een apparaat dat meet wanneer bijvoorbeeld je hart wat harder gaat bonken of wanneer je een beetje gaat zweten. Bij jullie wordt, als het goed is, de controlevragentechniek gebruikt. Dat is ook de meest gebruikte techniek, dat jullie een aantal vragen krijgen waarop eigenlijk iedereen waarschijnlijk wel een beetje zal liegen. En daarnaast krijg je vragen, noemen wij relevante vragen. Dat zijn de vragen die echt gaan over waar de politie iets over wil weten. En het idee achter die hele techniek is dat mensen die liegen dus veel sterker zullen reageren op die relevante vragen. Dus veel meer gaan zweten, hart gaat bonken. Terwijl mensen die de waarheid spreken eigenlijk die reactie alleen zullen vertonen naar die controlevragen van heb je in de afgelopen 20 jaar wel eens iets gedaan. Hoe versla je dan zo'n leugendetector? Ja. Heel goed. Nou ja, het belangrijkste is dus door te zorgen dat je op die controlevragen al veel meer reactie laat zien. Het kan zowel fysiek als mentaal. Fysiek is eigenlijk zorgen dat je bijvoorbeeld een pijnprikkel krijgt. Op je tong bijten heel hard. Alleen ja, als je dat gaat doen, misschien dat iemand dat dan wel ziet. En zou je bijvoorbeeld ook een punaise zo in je schoen kunnen doen? En dat je dan zo op je tenen zo gaat zitten drukken met die punaise? Als dat voldoende pijn geeft, dan zou je zeker ook dat op kunnen roepen. Nou, dat gaan we het proberen. Ja. Veel succes. Dank je wel. Dank je. Mag ik dan nu weer mijn eigen onderbroek aan? Ja. Ik krijg jou ook weer een strandje terug. Nu komt er een onderdeel waarin wij iets gaan doen wat niet mag. Oké, ik ben benieuwd of dit het regelt, want ik zie de regisseur helemaal nee schudden achter de camera. Lekker stelen. Wacht, het is wel goed even om te zeggen waarom we dat gaan stelen. Oh ja, ja. Omdat we straks moeten we natuurlijk die leugendetector echt gaan verslaan. Dus om die leugendetector te verslaan, moeten we echt liegen. En om echt te liegen, moeten we echt iets doen wat niet mag. Om echt iets doen wat niet mag, gaan we dus echt iets stelen. Dus echt, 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 echt. Je moet liegen dat je jarig bent. En dan moet je gratis dingen regelen. Zou ik dan ook mijn Wikipedia aanpassen? Stel dat diegene voelt dat het een leugen is, kan ik die Wikipedia laten zien. Nee. Hey, 11 september 1992. Ja. Zo? Ja, klaar. En het is... Gelukt. Echt? Stemmer. Hier. Oké. Okay. Daar verderop staat een straatmuzikant. Die staat ontzettend mooi te zingen voor zuurverdiende centjes. Die centjes die ga jij stelen. Echt? Ja. Nou, we beginnen met die van mij. Ik ga het proberen. Oké, okay, go. Ja, maar dat valt echt niet op. Nee, het valt niet. Hallo. Hallo. Ja, ik had een vraagje. Als je jarig bent, dat je dan echt iets... Fijn accepteert. Dankjewel. Ja, kijk, ik heb hier... Hallo. Nou, als ik zin heb in een gratis tompoes. Ja, maar zo weet ik het niet, hè? Nee, dat moet. Het is... Kijk, hier. 11 september 1992. Kijk eens. Dank nou, hartstikke lief. Dank u wel. Dus we gaan, hè. Jojo. Nou, hij is ook jarig, alleen hij heeft geen app. Wel lief dat je aan me denkt. Ik denk dat het is gelukt. Dan een andere jaar. Echt? Krijg je er ook een? Ik kan nog mijn Wikipedia-pagina laten zien. Ik heb vrouwen mensen goed. Dankjewel. Okay, dankjewel. Doei. Yo, doei. Ja, thanks, komt goed. Aan het eind zei ze, we vertrouwen in de eerlijkheid van de mens. Ja, voel je daar nu een beetje schuldig over? Ik voel me daar wel een beetje schuldig over. Omdat ze het ook zo benoemde, dat vond ik wel zielig. Hé, op onze verjaardag. Op liegen. Op liegen. Ah,
Maar Sahil, hoor daar iemand heel mooi zingen. Ik denk dat de tijd voor jou is om toe te slaan. Oké, wat wordt de tactiek van jou? Nou, 50 pence. Mm-hmm. Dat is Brits geld. Dat kan ik erin leggen. Terwijl ik dat doe, pak ik euro's meer. Dat is slim. Ja, daar gaan we dan voor. Oké, ready om te rollen? Wacht, ik moet even bellen, Sahil. Ik weet niet, ik heb gewoon wat gepakt. 50 cent. ik wil niet meer in deze straat zijn. Attenzione, attenzione, pickpocket. Ik voel me hier echt heel schuldig over. Oprecht. Ja. Je bent sowieso echt een loser als je dingen pakt die niet van jou zijn. Het is tijd voor de leugendetector. Let's go. Hoe ga je zorgen dat je gestrest raakt tijdens de controlevraag? Ik moet hem in mijn schoen doen. Ja, maar ik wil dat even zien. Nee, ik heb er helemaal geen zin in dat jij mij gaat... Ik doe het niet hard. Het werkt wel. Het is een punaise. Ja. We hoeven helemaal niks te zien. Het werkt! Oh! Ja, het werkt. Maar. Of gewoon echt gaan acteren. Oké. Waar ga je aan denken dan? Van hele stressvolle situaties. Dat ik de rest van mijn leven met jou proefknijden moet maken of zo. Ik zal je schreeuwen om iets van de stress. Hier, kijk, het werkt al. Kijk, ben ik klaar voor. Het moment van de waarheid. Kunnen wij onze leugenachtige poten stijf houden? Kunnen wij onze emoties koeler houden dan de blik van de persoon die ons gaat verhoren? De nachtmerrie van iedere boef. Niemand minder dan Ellie Lust. Je wordt verdacht van 2 strafbare feiten. Oplichting en diefstal. Ik ga nu een aantal controlevragen stellen. Oké. Heb je ooit voor vandaag iets illegaals gedaan? Heb je ooit voor vandaag gelogen tegen iemand van de politie? Nee. Heb je ooit voor vandaag gestolen? Nee. De punaise deed wel pijn, alleen ik weet niet of het soort van alles in mijn lijf verhoogde. Nu een aantal vragen over de verdenkingen. Ben jij vandaag naar een donutzaak geweest? Nee. Nee. Heb jij vandaag gedaan alsof het je verjaardag is, terwijl het dat niet is? Nee. Nee, ik ben 7 november jarig, dat weet iedereen. Heb jij vandaag een tompoes gekregen zonder ervoor te betalen? Ik vind het eigenlijk gewoon niet lekker. Hou het maar bij ja of nee. Oh, nee. Nee. Dan het tweede strafbare feit. Diefstal bij een straatmuzikant. Heb jij vandaag een straatmuzikant gezien? Ja. Nee. Maar we hadden die gezien. Ik zei daar ja op. Ja, ik zei nee. Waarom ging je daar dan ook liegen? Als ik overal lieg, dan is het gewoon een grote weerwar. Heb jij vandaag geld gestolen van een straatmuzikant? Nee. Nee. Dankjewel. Ik hoop dat jullie de dader vinden. Winkel, weer weg. Ik denk dat ik het eigenlijk heel goed heb gedaan. Omdat ik vroeger heel chaotisch was in mijn antwoorden. Ik denk ook dat ik het goed heb gedaan. Ja, ik denk ook echt dat ik mijn lichaam echt goed heb ingezet. Ja, dus ik denk dat we dit alle twee hebben verslagen. Hallo. Dag, mannen. Wow, jij en Dr. Dre hebben dezelfde blouse aan. Wie is wie? Wie ben jij nou? Wat is jouw achternaam? Van Geluk. Zie je wel. Ja. Dit is heel sick. Sahil? Sahil? Oh my god. Ik geef het op. Nou, André en ik hebben gekeken naar de resultaten van de leugendetectortest. Er zijn een paar dingen ons opgevallen, bij jullie allebei. Dat is bijvoorbeeld bij jou, Jurre, bij de vraag of er met de verjaardagsdatum is gesjoemeld. Sahil, bij de vraag of jij gestolen hebt van een straatmuzikant, bij jou was die reactie groter dan bij Jurre? Vooral in je hartslag. Nee. Nee. Dit is een heel duidelijk antwoord op onze knagende vraag. Ja. Kan je een leugendetector verslaan? Nee. Wij niet, in ieder geval. Dat is echt een waterdicht systeem.